Father which is in heaven, we thank you, Father, that we can have a study of your word. We can open your word to read. Onze Vader in de hemel, wij danken u dat we uw woord mogen openen. We know that everything that our forefathers went through. We weten alles over wat de voorvaderen hebben beleefd. So today we can have the Bible. En vandaag mogen we uw woord hebben. Yeah, your word. Thank you, Father, for that. Now that we are able to open it, Dank u dat we ze nu mogen openen. we ask the guidance of your Holy Spirit En wij vragen de leiding van uw Heilige Geest. to guide us in all truth. Om ons te leiden in alle waarheid. Be with me and Sister Naomi, Wilt u met mij zijn en ook met zuster Naomi. so we can only speak what you want us to speak. Zodat we alleen mogen spreken wat u wilt dat we spreken. Thank you, Father. Dank u, Vader. We ask this in Jesus' name. Want we vragen dat in Jezus' naam. Amen. Amen. Então, me corpo nem gravam. Isso não arriba e panel. Ah, okay, later. Okay. Today we will continue. Vandaag gaan we verder. Because last time we did not cover everything. Laatste keer hebben we nog niet alles gedaan. But this is still the part 1 of the topic. Dus dit is nog een stukje van deel 1. Yes, because remember we have part 2. We hebben ook deel 2. Which is called if Noah and Enoch, John and Jesus were to preach, what should they preach about or teach about the captive bride? There's part 2. Ja, als Noach en Henoch, Johannes en Jezus zouden preken, wat zouden ze dan leren? Dat is de titel. About the captive bride. This is Over part 2. de gevangen bruid. Yes, this is part 2. But today we will continue Maar vandaag gaan we verder. because there's more things that we must cover. Er zijn nog meer punten die we vorige keer nog niet hebben gehad. Yes. So by now we know that the wine represents the doctrine, false We doctrine. weten dat de wijn de valse leer voorstelt. So let me just, before I go, if anyone doesn't, if someone was not here past week, En voor diegenen die er niet waren vorige keer, you can just watch the part 1 of 1 online. dan kun je dat deel nog online zien. Yes. Okay. So wine, because I cannot repeat everything. Want ik kan niet alles herhalen. Okay. So the wine represent what again? Dus de wijn stelt False de leer, de valse doctrine. leer voor. Yes. And it call it also poisonous doctrine Het wordt ook wel giftige leer or genoemd. wine of error. De wijn van dwaling. It says the wine of error is made up of false doctrines. Ja, de wijn van dwaling is gemaakt van valse leerstellingen. Yes. So we have covered Revelation 17, We hebben het gehad over Openbaring 17. which the woman sitting on the beast has a cup full of wine or blood. Want de Also. vrouw die op dat beest zat, die had die gouden beker vol met wijn. Yes. And the whole world was, or all the nations were drinking Al of die that wine. naties die dronken van deze wijn. In other words, they are infected with false doctrines. Ze zijn dus geïnfecteerd met valse leer. So we have a big problem. Dus er is een groot probleem. Because if you partake of that wine, Want als je van die wijn neemt, you are in trouble. dan krijg je problemen. Yes, that's why another wine is needed, Daarom is er een andere wijn nodig. which can help us and take us out of that drunkenness. Die ons daaruit kan halen, uit deze dronkenschap. Yes, so that's why the question is, if The- they were here, Noah, John, Jesus, and Dus Enoch, als Noach en Henoch, Johannes en Jezus hier waren, what should they preach and teach? wat zouden ze dan leren en prediken? Okay, so the first place they will take you to, De eerste tekst waar ze je mee naartoe zouden nemen, place, of de plaats, yes, is through the sanctuary. door het heiligdom.
Yes, because this is God's plan of salvation. Want dat is Gods reddingsplan. And that's why this church, God's true church, En daarom Gods ware gemeente has this as its major pillar. heeft dit als een van de center belangrijkste pilaren. Is the sanctuary message. Dat is de Without this, heiligdomsleer. Nothing is worth. Zonder, zonder dat. Yes, because I can know all the prophecies, Want ik kan alle profetieën kennen, but without the plan of salvation, maar zonder het reddingsplan you have nothing. heb je niks. It's just knowledge about Is the it- future. Dan is het alleen kennis over de toekomst. Yes, but it doesn't help with nothing if Jesus is not there. Maar als Amen. Jezus daar niet is, wat heeft het dan voor zin? Yes, so that's why as Seventh-day Adventists, the sanctuary message is very, very important. Daarom is het Like you heiligdomsleer is het middelpunt But- van onze... Yes, but remember also, sanctuary, of the study of sanctuary, must not be just Superficial. not superficial, but just to know what are the things are. Het heiligdom is niet om alleen maar al die verschillende facetten te kennen, Yes. Maar Maar we must have a practical experience maar of the het is sanctuary. een praktische ervaring waar ieder christen doorheen moet gaan. Yes, because otherwise you just know, okay, the golden candlestick is this and this represent this. Want It's all dan- representations Want without anders, meaning. dan zijn het alleen maar voorstellingen, symbolen van iets, maar die hebben geen inhoud. Yes, that's why in Daniel 8, Daarom in Daniel 8, the Bible presents the little horn or the papacy, de kleine hoorn, het pausdom wordt voorgesteld, which wars against the sanctuary. die tegen het heiligdom werkt. Yes, and he cast it down, En hij gooit het op de grond, the truth of the sanctuary, de waarheid van het heiligdom. because he don't want, or Satan doesn't want us to know the truth of the sanctuary. Want de duivel wil niet dat wij de waarheden van het heiligdom kennen. Because if we understand how it works, Want als wij dat begrijpen, then we all can be safe. dan kan iedereen gered worden. Yes, that's why it is important. Daarom is het zo belangrijk. You know, and we cover this also, which says, for example, that the papacy was well adopted to meet the wants of all these. Ja, dat het pausdom was goed uitgerust om de behoeften van al die verschillende groepen, Yes. om daarin te voorzien. It is prepared for two classes of mankind, Het had zich namelijk voorbereid op twee soorten van de mensheid. Twee embracing, klassen. yes, and embracing nearly the whole world. En bijna de hele wereld wordt omvat in die twee groepen. Those who would be saved by their merits, Diegenen die dus uit eigen verdiensten gered worden, of Yes. willen worden. and those who would be saved in their sins. En diegenen die gered worden in hun zonde. Here is the secret of its power. En daarin ligt het geheim van zijn macht. Okay, so we see, for example, why it is important, the sanctuary Dus message. waarom is die heiligdomsdienst zo belangrijk? Because if he can hold us in those two mindsets, Want als wij in die twee groeperingen, die twee manieren van denken blijven steken, we cannot be safe. kunnen we niet gered worden. Right? This is part of his wine. Dus dit is deel van die wijn. Okay, so that's why remember when Jesus entered in the synagogue on the Sabbath, Luke 4:16 and so forth. He In, start preaching. in Lucas 4, vers 16, waar we zien dat Jezus in de synagoge ging en predikte op de Sabbat, Yes, he opened the book of Isaiah, you remember? deed hij het boek van Jesaja open. And he started reading what it says about the Spirit of the Lord is upon me, right? En hij begon die teksten te lezen uit Jesaja. De geest des Heren is op mij. Yes, to recover the sight to the blind,
En Right. hij heeft mij gezalfd om de blinden het gezicht te geven. Yes, to set at liberty them that are bruised. Degenen die verbrijzeld zijn om die vrijheid te geven. Etc. Enzovoort. So he want to preach liberty. Liberty of what? Hij wil vrijheid prediken van wat? Yeah. Zonde, okay, right? Vrijheid van de zonde. Because we are in one way or another, we are captive, right? Want we zijn gebonden op de een of andere We manier. will see it. So it says zullen dat now, 2 Corinthians 3:17, now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. 2 Korinthe 3 vers 17. Waar de Heer is geest. En waar de geest des Heren is, daar is vrijheid. Yes, and you shall know the truth, John 8:32, and the truth shall make you free. Johannes 8 vers 32. U zult de waarheid verstaan en de waarheid zal u vrijmaken. It says, who had delivered us from the power of darkness and had translated us into the kingdom of his dear Son. Colossense 1 vers 13. Die ons gered heeft van de macht van de duisternis en ons overgebracht heeft in het koninkrijk van zijn lieve Zoon. Yes. So when Jesus came, he preached deliverance Dus toen Jezus kwam, predikte hij vrijheid. from the power of darkness. Van de macht van het kwaad, van de duisternis. So what do we have to preach? Dus wat moet er gepredikt worden? Do you know why the question if Noah and Enoch, John and Jesus were here? What Als- should they teach? What should they preach? Als Noach en Henoch en Jezus en Johannes in het land waren, wat zouden ze prediken? Yes. Vrijheid van Zonde. zonde. Mhm. So that's why all this to do with the sanctuary message. En dat heeft allemaal te maken met de heiligdomsdienst. Preaching liberty. Vrijheid prediken. Okay, so this is not about prosperity gospel. Dus dit is niet Totally opposite. een voorspoedsevangelie. Because the prosperity gospel, yeah, you can sin, you can do what you want. Want dan kun je blijven zondigen en doen wat je wilt. Het heeft Prosperity allemaal in geen this world. consequenties. Yes, it is prosperity in this world. Voorspoed alleen in deze wereld. But God does want to prepare us for what? His kingdom. Maar God wil ons voorbereiden op zijn koninkrijk. All right. So we will come back here then We komen hier terug. in Luke 5 Lucas 5. when we spoke last Sabbath about the new wine and also the new garment. We hadden het over het nieuwe kleed en de nieuwe wijn. Okay, so Jesus want to give us the new wine. Jezus wil ons de nieuwe wijn schenken. But in order to us to get this new wine and hold it, retain it, Maar om die nieuwe wijn te kunnen ontvangen en ook vast te kunnen houden, what do we need? wat hebben we dan nodig? Because spirit. Spirit of the Lord. Yeah, he will give us his spirit, but what do we need? Because normally Nieuwe zakken. the old man, yes, nieuwe zaken, new bottles, because the old man will not retain it. De oude mens zal de nieuwe wijn van Christus niet kunnen vasthouden. So we must be born again, Daarom moeten we wederom geboren worden. like in John 3. Zoals in Johannes 3. Verily, verily, I say unto you, Jesus said, Waarlijk, waarlijk, ik zeg u, zei if you Jezus. not be born again by the water and spirit, Tenzij u wederom geboren wordt door water en can- geest, you cannot enter into the kingdom. kunt u het koninkrijk niet binnengaan. Simply, it cannot. Het kan niet gebeuren. For example, in Romans 8, In Romeinen 8, you can try everything you want, je kunt alles proberen wat je maar wilt. but you cannot make it. Maar je kunt het niet Let bereiken. me just see. Romans 8 is it? I think verse 7. 7, yes. 7 till 8. Maybe you can read it in Ja. Dutch. Vers 7 en 8. Immers, het denken van het vlees is vijandschap tegen God. Het onderwerpt zich namelijk niet aan de wet van God, want het kan dat ook niet. En zij die in het vlees zijn, kunnen God niet behagen. Yes. So it cannot. You want to obey the law,
Wil je de wet gehoorzamen? But you cannot. Maar je kunt het niet. You need God's Spirit working in Je you. hebt Gods geest nodig die in jou werkt. Yes. So that's why the new wine must be given to us. Daarom moet de nieuwe wijn ons gegeven worden. And we have the old bottle must be, we must able to give it up. En die oude kruik moeten we opgeven. That Jesus gave us a new bottle Dat Jezus ons een nieuwe kruik geeft. to hold on, hold in the new wine. Om die nieuwe wijn vast te kunnen But houden. it's not easy Dat is niet zo makkelijk. because we are accustomed to that old bottle style. Want we Right. zijn zo gewend aan die oude kruiken. And that new wine must change a lot of things. En die nieuwe wijn moet Also. heel veel veranderen. Yeah, in us. But Jesus has the power. That's the gospel. Maar Jezus Right? heeft die kracht. It En says dat is at het the- evangelie. Yes, at this time, Jesus has uttered this parable. The old typical service was soon to pass away, and the temple courts were be left desolate. Ja. In die tijd vertelde Jezus een gelijkenis. En de oude typische dienst die ze altijd hielden, zou spoedig verdwijnen. En de tempelhoven zouden woest achtergelaten worden. Christ, the great antitype, both sacrifice and high priest, clothed in his own spotless righteousness, yeah, Ja, doe maar af. was soon to be slain as a lamb without blemish for the sins of the world. Ja, Christus, het grote antitype, die zowel het offer als de hoge priester was, gekleed in zijn eigen smetteloze gerechtigheid, zou spoedig geofferd worden als een lam zonder smet voor de zonde van de wereld. So just pause right here. How could they not see it? Hoe kwam het nou dat ze dat niet inzagen? A people of prophecy. Een volk van profetie. They had the prophecy of Isaiah, Ze hadden de profetie van Jesaja. who spoke about all these things. Die sprak over al deze dingen. But Jesus has been born, walk among them, Jezus, die was onder hun. but they didn't see it. En toch zagen ze het niet. They were blind. Ze waren blind. Could it be today also the same? Oh ja. Zou dat vandaag ook kunnen? Natuurlijk. Yes, the same. That's why we need the new wine. Daarom hebben we de nieuwe wijn nodig. It says, but both his disciples and the disciples of John misapprehended the relation of his teaching, the wine, the doctrine, of the scribes and the Pharisees. Ja, dus maar beide zijn discipelen en ook de discipelen van Johannes, die pasten de relatie van zijn leer, dat is Christus leer, de nieuwe wijn, verkeerd toe op de leer van de schriftgeleerden en fariseeën. You think it is easy Is het to makkelijk? give up that wine, that old wine, give it up? Is het makkelijk dus om die oude wijn op te geven? No. Het is lastiger dan Yes, wat en- je denkt. And to accept the new wine. En om de nieuwe wijn aan te nemen. And remember, Jesus was a young guy En by that time. Jezus was een jonge man in die tijd. Yes, very young. So, But he and said in the middle. He And- can be on yes, every side. no, he was firm on truth. Jezus die stond heel Yes, duidelijk in de waarheid. Hè? correct. Yes. Standvastig. Yes, and remember, so he was a young guy. Hij was een jonge man. He did not, on top of that, went to their schools. En boven alles, hij ging ook niet naar hun scholen. So the question is, who are you? Wie ben jij eigenlijk? Where do you get that wine from? Waar heb jij die wijn vandaan? We have the wine. Wij hebben de wijn. Do you remember? That's why remember, everything that Jesus does has a meaning. Dus alles Amen. wat Jezus doet, heeft een betekenis. That's why Jesus said, okay, let they drink the wine at the feast of Canaan. Daarom zei Jezus, kom, laten we de wijn drinken in Cana. And when the wine is
finished, En yes, toen de wijn op was, then I will come with my wine. dan kom ik met mijn wijn. And you can taste it En dan kun je het verschil proeven. to see the difference. Ja. You remember? So when the man that was in charge Dus said, but where do you get this from? de verantwoordelijke vroeg, waar heb je dit vandaan? Because why do you serve this wine almost at the end of the feast? Waarom serveer je dit helemaal aan het eind van het feest? Nobody does this. Niemand doet dit. They serve the good wine first, Eerst de beste. and when everybody is happy and they En are als iedereen tired, blij is en moe then you get intussen, the inferior wine. dan geef They, je they, de they don't mindere. they don't notice it. Dan merken ze het misschien niet zo. But this one is different. Maar dit is helemaal verschillend. So they had the chance to taste both wine, Ze hadden de wines. kans om beide te proeven. so they can see the difference. Ze konden het verschil zien. And that is the same today. Dat Right? is hetzelfde vandaag. We have drink of that wine, We hebben allemaal The van old die wijn, de oude wijn gedronken. but Jesus want to give us his new wine. Maar Jezus wil zijn nieuwe wijn schenken. But remember, the new wine, drinking of the new wine, will Maar- bring trouble. Maar het drinken van de nieuwe wijn brengt problemen. That is also called the straight testimony. Het wordt namelijk ook wel vergeleken met het rondborstige getuigenis. Yes, people that you know is going to be against you. Mensen die zullen tegen je zijn. Yes, Dat they weten. they will unfollow you. Ze if they willen were je on niet Facebook. meer volgen. They will delete you as friend. Ze gaan je Because ontvrienden. Verwijderen. verwijderen. also- yes, because your wine is very Strange. strange. Want Yes, je wijn I is don't know it. raar. yes. That's why it keeps saying the disciples of John had sought to unite the teachings or unite the wine of the reformer with the doctrines held by the Jewish leaders. De discipelen van Johannes hadden geprobeerd om de leer van de hervormer te verenigen met de leerstellingen van de Joodse leiders. But the teaching of the scribes and Pharisees was fast hasting to decay. Maar die wijn, die werd verrot, Yes. corrupt. And to unite the truth with the jargon of tradition will make confusion. You see the Babylon? Ja. It will make confusion worse confounded. Ja, en ze wilden eigenlijk de waarheid vermengen met hun tradities. En dat zorgde voor verwarring. En daar heb je Babel. Yes. So we can see, like we studied past week, Zoals we dus vorige week hebben bestudeerd, zien we that Babylon is more than just get out the Catholic Church or her daughters. dat Babylon meer betekent dan alleen maar uit de katholieke kerk te stappen of uit de gevallen protestantse kerken. Yes, yes. So you can get out, Je kunt eruit gaan, but still be infected. maar toch nog besmet zijn met die leerstelling. Yes, that's why when you give those who are in that field, when you give treatment as a medical missionary, Dus als je ook als medisch zendeling werkt en je behandelt mensen, it's contrary to when you go to a doctor. dan is het totaal iets anders tegenovergesteld als wanneer Ja. je naar een arts gaat. Because the doctor will give you a pharmaceutical remedy Want de dokter geeft je farmaceutische medicijnen who will treat the symptom, die de symptomen behandelen. but the problem self stay there. Maar het probleem zelf is eigenlijk geen oplossing Yes, voor. so we don't need a pharmaceutical gospel. En zo'n farmaceutische evangelie hebben we niet nodig. Yes, to just dampen the for example, just treat the symptom of sin, right? Ga But the alleen sin still there. de symptomen van de zonde behandelen en de zonde zelf zit er nog. Yes. Okay, so it come back again. Science of time. The principles presented by Christ, the manner of observing feast, of praying to God, could not be properly united to the forms
and ceremonies of Pharisees. Ja, de principes die door Christus werden gepresenteerd, de manier hoe ze de feesten hielden, het bidden tot God, kon niet echt goed verenigd worden met de vormen en de ceremonieën van het fariseïsme. Okay, I will go to the red part. The bottle to which he refers in his illustration were made of skins, and after once being used as vessels in which to place the new wine, they were worthless to serve the same purpose again. Ja, en die kruiken, ofwel die zakken, waar naar verwezen werd, waren van huiden gemaakt. Ja. En als die eenmaal waren gebruikt om de nieuwe wijn erin te stoppen, dan waren ze daarna waardeloos, konden ze niet hergebruikt worden. In this familiar illustration, Jesus presented the impossibility. What it is? Impossible? Ja, en met deze illustratie waarmee ze zo bekend waren, presenteerde Jezus de onmogelijkheid. Het is onmogelijk. Onmogelijk, Impossible. Ja. Of making those who are satisfied with a legal religion the depositaries of the living truth of heaven. Ja, en zo stelde hij voor dat diegenen die tevreden zijn met een legale, wettische religie, dat die ook niet de houders, de ontvangers van de levende waarheden konden zijn. That's why Jesus, you remember when Jesus was on the hill, said, he cried and said, "O Jerusalem, you have killed the prophets." Right? Weet je nog dat Jezus op die heuvel was en dat hij weende over Jeruzalem en zei, He want to. Hoe vaak heb ik u willen vergaderen onder de vleugels, zoals een hen haar kuikens. U hebt niet gewild. Correct. So it's not that Jesus doesn't want to work with them, but he could not. Niet dat Jezus hun niet wilde betrekken, maar dat kon gewoon niet. It was impossible. Het was onmogelijk. Dat hun dat niet wilden. Ja. Niet dat Jezus dat niet wilde. Correct. Hun wilden dat niet. Ja. They didn't want. Ze wilden vasthouden aan hun wettische religie. Dat was het probleem. So that's why we see the same thing, the same situation today. En dezelfde situatie zien we vandaag de dag. Because it says, for example, just will quote 3 of them. It says, "It came to pass when Jesus had ended this saying, the people were astonished at his doctrine, for he taught them as one having authority and not as the scribes." Ja, er staat in Mattheüs 7, vers 28 en 29. En het gebeurde toen Jezus deze dingen beëindigd had te zeggen, dat de mensen verbaasd waren over zijn leer, want hij leerde met autoriteit en niet zoals de schriftgeleerden. So there was a difference. Er was dus een verschil. In the teaching of the scribes, of Pharisees. Er was een verschil in de leerstellingen van de schriftgeleerden en de fariseeën. And Jesus. En Jezus. So people was noticing that that he serves another type of wine. Ze merkten op dat hij een andere wijn serveerde. Yes. And instead of they saying to let me also taste of this wine, but they fighting against him. En in plaats dat ze zeiden van nou, laat me proeven van deze wijn, begonnen ze er tegen te vechten. And that's the same thing we see today. En dat is dezelfde patronen die zien we ook vandaag. Instead of let me listen. Oké, laten we luisteren. They are fighting against present truth. Beginnen ze te vechten tegen de tegenwoordige waarheid. But the good thing about this also is the hope. Maar de hoop die hierin ligt. There are people here and there that want this wine. Er zijn hier en daar mensen die openstaan voor deze wijn. Yes. Like for example the woman at the well. Zoals bijvoorbeeld die vrouw aan de waterbron. She was open to receive the wine from Jesus. Ze was open om de wijn van Jezus te accepteren. And remember, she was a Samaritan woman. En zij was een Samaritaanse vrouw.
which the Jews did not want to deal with. En de Joden wilden juist met deze mensen niets te maken But hebben. this woman eigenlijk. was open to hear from Jesus. Maar deze vrouw was open om van Jezus te horen. So we will get many today who are open and willing to accept this new wine. Dus er zijn ook vandaag de dag nog mensen die zich openstellen voor deze wijn om die te ontvangen. And on the other hand, many who are in God's church will reject the wine. Maar omgekeerd zijn er ook velen in de kerk van God die deze boodschap aan de kant zetten, die deze wijn niet willen. So again, the gospel of Jesus Dus het evangelie van Jezus is to set us free. is om ons vrij te maken. Remember the woman in Luke 13? Als je kijkt naar die vrouw in Lucas 13, Also, we can say the woman represent the church. we kunnen Also, ook zeggen, een vrouw staat ook voor de kerk But in it de, says- in de Bijbel. whom Satan had bound, lo, these 18 years be loosing from this bond on the Sabbath day. Ja, ze spraken Jezus aan omdat hij deze vrouw had genezen op de Sabbatdag. En Jezus die zegt, deze vrouw die is gebonden door Satan 18 jaar. Verdient hij het niet om vrij te gelaten te worden? So 18 years in that condition. Yeah, it's not a 18 game. jaren, dat is geen spelletje. But when Jesus comes in the scene, Maar Jezus komt op het toneel he comes to set us free. en hij komt om vrij te laten. And that's the gospel. Dat is het evangelie. Remember, it says, for I'm not, that's why Paul wrote, I'm not ashamed of the gospel of Christ. Daarom schreef Paulus, ik schaam mij het evangelie Gods niet. Why? Waarom? For it is the power of God unto salvation to everyone that believes. Want het is de kracht van God tot redding voor een ieder die gelooft. It begins at his own people, the Jews Het first, begint eerst bij de Joden and then also to the Greek. en daarna ook de Grieken. But remember, we have to go around the world with the gospel. Maar uiteindelijk over de hele wereld. Yes, and that's why Proverbs 5:22 also said, Daarom staat er in Spreuken 5:22. own iniquity shall take wicked himself, and he shall be holden with the cords of his sins. So the cords, the chains, represent also we are behold by sins, right? Zijn ongerechtigheden nemen de goddeloze gevangen. Met de banden van zijn zonde wordt hij vastgehouden. Dus God die ziet dat zo, dat je door zonde geketend bent. Yes, but we must be set free. Maar we moeten vrijgemaakt worden. And the question is, who want to be set free? En de vraag is, wie wil vrijgemaakt worden? I also must raise my hand, right? Because Yeah. even though you don't see the physical chains, Want ook al zien wij de ketenen niet om onze handen en voeten, maybe they are here in the mind. hier in ons denken So zijn we we must be geketend. set free. That's why, do you remember when in John 8, you say to Jesus, how could it be? En in Johannes 8 zeggen de mensen, hoe kan dat nou? Yeah, because we are from Abraham's seed. Wij zijn van Abrahams zaad. We zijn nooit iemands knechten geweest. Yes. And how come you saying that we must be set free? Hoe kunt u nou zeggen dat we vrijgemaakt moeten But worden? it's the wine, the true wine that can set you free. Maar het is de ware wijn die je vrij kan maken. Remember, they were God's people. En zij waren Gods volk. So if I come to you as a Seventh-day Adventist Dus als ik bij jou kom als zevendagse and adventist tell you that you must be set free, en ik zeg tegen jou dat jij vrijgemaakt would you moet accept worden, it? zou je dat zomaar accepteren? You won't accept. Ja, vrij van wat? You won't accept it easily Dan zou je het niet zo gemakkelijk aannemen. because every one of us says we are God's true people. Want wij we zeggen, are God's true church. Wij zijn Gods ware Ah, gemeente. We have the truth, Wij hebben de the waarheid. Sabbath, the Sabbath. health reform, etc., etc. Gezondheidsreformatie. And Jesus come and said to you, you must be set free. En Jezus zegt, je moet Yes. vrijgemaakt worden. Sometimes I want to try to put myself in that scene, right? Soms probeer ik mij in die scène te zetten. And he said, yes, if I were there, what
What should I think? En me voorstellen, wat zou ik denken als dat tegen mij werd gezegd? Yes. Because yeah, it's not easy. Dan zou A het niet young zo man- makkelijk zijn. A young man, recently born, let me put it that way. Een jonge man hè, die nog niet zo oud is, niet I'm zoveel older jaren than you. ervaring heeft. Ik ben ouder dan I have jou. my bachelor, PhD, and master degree in theology. Ik heb mijn meester, nou ja, Ja. ik heb alle diploma's, zouden wij zeggen, op Yeah, zak and when van you- and theologie. And when pastor must present me that, okay, Stephen is going to preach, then he has to take 15 minutes to present all my titles. Ja, en dan moet de pastor, die moet mij introduceren met al mijn titels natuurlijk. Right? Showing all my diplomas and certification on the screen. En alle certificaten op het scherm laten zien. And then I will come to speak. En dan kom ik spreken. But Jesus was not so. Maar Jezus was zo He had no niet. titles and certification Hij and had diplomas. hij had geen diploma's en geen titels en al die It was dingen a niet. heavenly diploma. Alleen een That's why hemelse zending. they didn't accept him, right? Daarom accepteerden ze hem But the niet. people noticed a difference. Right? Maar ze waren wel verbaasd door broeder Oké. Stephen over Jezus. Yes. Yes. Okay. So let's read this one. It says, and suddenly there was a great earthquake, so the foundation of the prison was shaking, and immediately all the doors were open, and everyone's bands were loosed. In Handelingen 16, vers 26 staat, en er vond plotseling een grote aardbeving plaats, zodat de fundamenten van de gevangenis bewogen werden. En onmiddellijk gingen alle deuren open en raakten de boeien van allen los. Yes. So the gospel is not about knowing much about, I know too much. Het evangelie gaat het er niet om, oh, ik weet zoveel. It's about what it can do in our Maar lives. het gaat erom, wat kan het bewerken in ons leven? Yes, what can it do to another people who I will give the gospel to? En wat kan het doen voor een ander met wie ik het evangelie deel? Yes, because when we see the church today, Want wanneer we de kerk zien vandaag de dag, with the gospel that we have as Seventh-day met Adventists, het evangelie dat wij hebben als zevende-dagse Adventisten, Satan must be in trouble. is Satan in problemen. Moeten zijn, ja. Dat zou zo moeten zijn, ja. Because we are losing all those bands, all those change from everyone that we encounter with. Want al die banden, we worden werktuigen om al die banden te verbreken. Yes, but Satan has lead us in another way to, okay, let's discuss, we know, I know better, etc., etc. Maar in plaats daarvan hebben we die discussies, ik weet het beter dan jij. En Yes, so it had turned in another direction. Instead of setting us free, we are still chained. dus in plaats dat het ons vrij maakt, zijn we dan nog steeds geketend op een bepaalde manier. Yes, that's why it says, Ogen zijn niet naar Jezus. nee, Zijn op elkaar. yeah, Dat is waar, that's the ja. thing, yes. Ja. Instead of setting us free. In plaats van dat het ons vrij maakt. Okay, so who is the bridegroom? I want to going to read all this. Jezus is de bruidegom. Yes, so he is coming, he wants us to come to his feast, right? Hij His wil wedding feast. dat wij deel zijn van die bruiloft. Okay, and what he will serve there, En wat gaat hij daar serveren? right? There is wine also there, right? Daar is ook wijn, And ja? bread eating, right? Okay, but it will skip that. Okay, and it says, for example, here, okay, we know that I have already mentioned it. Okay, that the wine is finished. Okay, okay. So here it says, then Jesus say unto them, very, very, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Johannes 6, vers 53. Jezus zei tegen hun, waarlijk, waarlijk, ik zeg u, tenzij gij het vlees van de Zoon des Mensen eet en zijn bloed drinkt, hebt gij geen leven in uzelf. But if you walk in the light,
Maar als u wandelt in het licht, as he is in the light, zoals hij in het licht is, we have fellowship one with another. dan hebben wij ook gemeenschap met elkaar. And the blood of Jesus Christ, En het bloed van Jezus his Christus, son, cleanses us from all sin. zijn zoon, reinigt ons van alle zonden. You see another part of the gospel also? He wants to cleanse us of all sin. Dus je ziet dat God wil ons juist reinigen van alle zonden. Contrary to the wine of Babylon, you can stay in the sin. Tegengesteld aan de wijn van Babel, die leert dat je in je zonde mag blijven. Yes, and be saved. En toch gered kan worden. For example, Genesis 3, you Genesis not 3. surely die. Je zult, voorzeker, je zult niet sterven. Eat and live. Eet en leef. Yes. Nou, Contrary niet to waar. what Jesus said, right? Okay. Tegenovergestelde. All right. So he wants us to be overcomers, Hij wil right? dat we overwinnaars zijn. And they overcome him by the blood of the lamb En hoe overwonnen zij? Door het bloed van het lam. and by the word of their Door testimony. het woord van hun And getuigenis. they love not their lives unto death. En zij hadden hun leven niet lief tot de dood. This is that came by water and blood, even Jesus Christ, Dit is wat kwam door water en door bloed. not by Jezus water only, Christus. but by the water and blood. Niet alleen door water, maar door water en bloed. And it is the Spirit that bears witness, because the Spirit is true. En het is de geest die getuigt, want de geest is waarheid. Okay, we'll skip this, and then I don't going to read it, but I will just summarize it. So, as God's people, we Als- have the three angels message, Als Gods volk hebben we de 3 engelen boodschap. and this is the message that we must preach everywhere. So, En dat is de boodschap die overal gepredikt moet yes. worden. So if you go to Den Haag Church, Als u naar Den Haag gemeente gaat, this is the message that you must hear there. dit is de boodschap die je hier moet horen. If you go to Alivio Delft, that is supposed to be the message that they are preaching there. In Delft. Yes. If you go to Amsterdam, Ja, waar je ook gaat, dat zou je moeten horen. yeah, if you go to Amsterdam or whatever church you go, In welke kerk je ook gaat, that's supposed to be the message dat zou de boodschap moeten zijn die u hoort. everywhere. Overal. Right? So that is what not Stephen is saying, but Ellen White says the proclamation of the first, second, and third angel message has been located by the word of inspiration. Ja, dus de verkondiging van de eerste, tweede en derde engel boodschappen is gelokaliseerd door het woord van inspiratie. Dus het is niet wat Stephen zegt, maar wat Zuster White hier schrijft. Yes. And it says, not a peck or pin is to be removed. No human authority has any more right to change the location of this message than to substitute the New Testament for the Old. Ja, geen pin daarvan die moet bewogen, veranderd worden. Geen menselijke autoriteit heeft het recht om de locatie van deze boodschappen te veranderen. Net zo min als zij het recht hebben om het Nieuwe Testament met het Oude te vervangen. Yes, that's why you said, for example, the first, second, and third angel message are to be proclaimed at this time. At this time. De 3 engelen boodschap moet verkondigd worden in deze tijd. The message are not to be eclipsed by any other fancy specialities. En deze boodschappen die moeten niet overschaduwd worden door andere specialiteiten, verzonnen specialiteiten. Daar Their komt het op neer. force and efficacy are to continue as long as time is giving for repentance. Want hun kracht en efficiëntie moeten doorgaan zolang er tijd gegeven wordt om je te bekeren. In other words, till the end, till we have time to preach, that must be the message. Dus dit is de boodschap tot aan het eind. The wine that we must drink and Dit give is others de to drink. wijn die we moeten drinken en die we anderen te drinken moeten geven. Let me put it this way before I summarize to close up. Ja, laat me dit zeggen voordat ik het afsluit.
What God is saying to us here through Bible and spirit of prophecy Wat God ons zegt door zijn woord en door de geest der profetie is nothing personal. Is In a niet- sense of me saying something personal to no one. is niets persoonlijks in de zin om iemand te kwetsen of wat dan ook. Yes. But it is, we must know that we are living in a war zone, spiritual war Maar zone, we zijn wel warfare. in een geestelijke strijd verwikkeld. And God is trying to wake us up of En- that sleep or En God slumber. die probeert ons wakker te schudden. Yes, this is the only thing that me, realize our position Dat Right. we onze toestand mogen inzien. and ask God, go to Jesus En for naar- repentance. Naar Jezus zullen gaan om ons te bekeren. That's it. Dat is wat het is. So that's why God is keep on warning us. It says not out of date. Hier staat, het is niet over datum. The third, yes, in Jumbo you get outdated cheap things, Ja, right? in Jumbo krijg je over datum dingen, krijg je... Yes, buy one Goedkoper. get two because they are old. But this one never expires, right? Maar deze, die raakt niet over datum. The third angel mention is being considered a matter out of date. De derde engelboodschap wordt gezien als iets wat over datum is. And yet the state of things in our world is revealing the end is near. En toch zien we juist dat de toestand in de wereld laat zien dat het einde nabij is. There is to be a work done that is not done. Er moet een werk worden gedaan dat nog niet gedaan is. Okay, so let's summarize this by this matter. Dus laten we dit samenvatten. So what? Oh no, let me just read this one. In a special sense, Seventh-day Adventists has been set in the world as watchmen and light bearers. Op een speciale manier zijn zevende-dags Adventisten in deze wereld gezet als wachters en lichtdragers. Yes, that's why we cannot mingle, right? Daarom kunnen we ons niet vermengen met. Or to be engaged in any ecumenical Of alliance. deel zijn Yes. van welke ecumenische alliantie ook. Yes, to them, so to us, right? Aan hen, aan ons, Has been entrusted the last warning for a perishing world. is de laatste waarschuwing voor een ondergaande wereld toevertrouwd. On them is shining wonderful light from the Word of God. Op hen schijnt fantastisch licht vanuit het woord They van have God. been given a work of the solemn import. Hun is een werk van de grootste ernst. Yes. And not, it says, the proclamation of the first, second, and third angel message. Ja, van de grootste ernst gegeven, namelijk de verkondiging van de eerste, tweede en derde There is engelboodschap. no other, that is why underlined, there is no other work, right, of so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. Er is geen ander werk dat zo belangrijk is en ze moeten er niets tussen laten komen wat hun aandacht daarvan afleidt. So we have a lot of quotation, Bible texts, etc. to show this is the message. We hebben heel veel teksten die laten zien dat dit de boodschap is. And we cannot, divert from this message. En we mogen ons hiervan niet laten afleiden. This is the message. So now, to wrap it up, what did Noah preach Dus wat heeft Noach nou gepredikt before the end of probation in his time? voor het eind van de genadetijd toen? It was not the same message Was dat niet dezelfde boodschap? because the Bible says he was a preacher of righteousness. Hij was een prediker van Let me see if gerechtigheid. I get this text. He was a preacher of righteousnest. Here it says 2 Yeah. Peter 2:5. In 2 Petrus 2 vers And 5. spared not the whole world, but saved Noah, the eighth person, a preacher of righteousness, bringing into the flood upon the world of the ungodly. Ja, hij spaarde de oude wereld niet, maar hij redde Noach, de 8e persoon, een prediker van gerechtigheid,
toen hij een vloed bracht over de hele wereld voor de goddelozen. Yes, I will share this presentation Ik zal deze presentatie delen. so you all can get all those Bible texts that I did not read. Dan kun je ook die Bijbelteksten verder hebben erbij, die we niet allemaal hebben gelezen. Yes, because there are a lot in here, but you will see also that Noah was he was preaching the three angels' message Maar je before the ziet- close of probation. Dat Noach, die bracht deze boodschappen voor Because zijn tijd. yes, because the law is righteousness. Want de wet is gerechtigheid. But how many doors has the ark has? Hoeveel Het. deuren had de ark? And who represent that door? En wie is die deur? Dat is Jezus. Jesus, right? Here's the only way. Hij is Right? de enige weg. Here's the door, he said. I am the door. Hij zegt, ik ben de deur. And also the only way En de enige weg to get to the Father. om tot de Vader te komen. So that's why in Acts 4:12 says, is Da- the only name given to us by Daarom which we can be saved is Zegt- Jesus. Daarom zegt Handelingen 4 vers 12, er is geen andere naam ons gegeven waardoor Ja. wij gered moeten worden. That's why we must preach Jesus in the law. Daarom moeten we Jezus prediken in de wet. And that was Noah preaching. En dat is wat ook Noach Christ in the law. predikte. Christus in de wet. No Christ without law, Geen Christus zonder wet, but Christ in the law. maar Christus in de wet. Do we want today to be a preacher of righteousness? Willen wij ook predikers van gerechtigheid zijn? Amen. The only way we can lose all those chains, help Jesus break those chains. De enige weg waardoor we met Jezus' hulp al deze ketenen kunnen verbreken. And set ourselves and others free. Om zelf vrij te worden en anderen te bevrijden. You want to be part of Wilt u preaching the daar three angels message? deel van zijn om deze drie May engelen God help boodschap me, te help brengen? every one of us, Mogen God ons allen and helpen. all His churches all around Netherlands, En ook etc. alle gemeenten over heel Nederland. so we all can preach the same gospel. Dat we allemaal ditzelfde evangelie mogen verkondigen. Let's pray. Laten we bidden. Our Father which is in heaven, Onze Vader die in de hemel zijt. we thank you for this gospel, Wij danken u voor dit evangelie. the everlasting gospel, Het eeuwige the evangelie. three angels message, De drie engelen boodschap. your final message Uw uiteindelijke laatste boodschap. to bring people out of Babylon. Om mensen uit Babylon te leiden. But we have also studied today, Father, that you want to take us not only physically, but also mentally from Babylon. Maar Heer, u wil ons niet alleen lichamelijk, maar ook mentaal uit Babylon leiden. Break the chains, Father, Wilt u de ketenen doorbreken that bound us in sin, die ons vasthoudt in zonde, so we don't have power. zodat we de kracht missen. But we have noticed today Maar we hebben gezien vandaag in Romans 1:16 in de Romeinen 1 vers 16 that the gospel dat het evangelie is power unto salvation. kracht is tot redding. And you will give us power to be sons and daughters of God. En dat u ons kracht geeft om zonen en dochters van God te worden. So help us, Father, Help ons, to Vader, depend on you and your power om op u en uw kracht ons and te your verlaten. and the righteousness of Jesus Christ, En de gerechtigheid van Christus, which can also cleanse us of all sin. die ons kan reinigen van alle zonde. Thank you, Father. Dank u, Vader. Help all your churches around the world Help uw gemeente to overal ter wereld. accept Deze